preparando para representar nos duas islas aí na Jamaica tem a competência de carrefta. Nós estamos no Centro Deportivo Corsou, caminhando com nosso jovem, está preparando o de coach Nazario Martin para ser pronto, fim de luna aqui, para mais exato, dia 29 de março, na Sali, para Jamaica, caminhando vai competir na Carrefta Games, tem swimming competition, que também toma lugar, caminhando todo o país, na Caribe e Caribe grande, também topa outro e competir para quem está melhor, tem diferente stroke, tem diferente estilo de landa. Tem a competência de speed zwemmen. Disse que rato, nós vamos conversar com cada de jovens que tem seleção e naturalmente nós vamos também com o coach para quando vai que treino e que nos espera de nossa seleção de natação. Ik ben Jeremy Kostans, ik ben 15 jaar oud. Ik heb geselecteerd voor Carrefta op 50, 100 rug en 50 en 100 borst. Okay. Hoe gaat het met de training? Goed, ik zie een verbetering vergeleken met hoe ik voor de trainingen voor Carrefta was. Dus ik denk wel dat het goed gaat gaan. Okay. Hoeveel dagen per week trainen? Dat hangt er vanaf. Van de laatste weken moest ik ook 8 trainingen op vrijdag doen voor school. Dan maakt het 8 keer per week en daarvoor moest ik maar 7 keer per week trainen. Okay. Wat is Carrefta voor jou? Wat betekent dat voor jou en wat is jouw doel? Nou ja, om mijn tijden te verbeteren. Daarna om fun te hebben, experience voor de grotere wedstrijden die komen. Okay. Wat is jouw ervaring met Carrefta? Is dat iets wat je zegt elk jaar ik moet gaan en waarom? Ja, want het verbetert mezelf. Weet je leert altijd iets nieuws van die mensen die je ontmoet daar. Leer je andere mensen? Ja, zeker. Succes! Dankjewel.